Acrylaatkit aanbrengen, hoe doe je dat? In deze aflevering laat ik je zien hoe je naden kunt afkitten met acrylaatkit. Je krijgt een handige trucje te zien hoe je kunt afkitten. Dus wil je weten hoe je makkelijker kunt afkitten? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Soudal. Soudal, de beste kitten voor de schilder. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens. En via mijn kanaal ga jij leuke schildertips ontdekken, zodat jij als doe-het-zelf het voor elkaar kan maken. Dus als jij nog geen abonnee bent, abonneer hieronder op mijn kanaal en druk even op dat belletje, zodat je geen schildertip hoeft te missen. Om de naden af te kitten met acrylaatkit heb je even een volgorde nodig, zodat je niet je eigen schilderwerk beschadigt. En vandaag laat ik je het verschil zien wat het beste is om af te kitten. Ook zal de winnaar bekend worden gemaakt van de vorige keer. Klik nog even rechtsonder op het gele icoontje of hieronder op de rode knop en het belletje om te kunnen abonneren en we gaan snel van start. Nou, we gaan vandaag deze naden ga ik afkitten en ik ga je even wat laten zien waar je even op moet letten bij het afkitten van naden. Je kunt dat eventueel doen met de glaskit TS, maar dit is eigenlijk een beglazingskit en deze naden zijn niet zo heel groot en er zit niet te veel kracht op. Dus vandaag ga ik dat doen met de Acryrub CF2. En waarom ga ik het met deze doen en niet met de glaskit? Je kunt namelijk deze wat makkelijker verwerken nu voor deze werkzaamheden die ik je vandaag ga laten zien. En een handige voordeel bij deze is dat die eigenlijk in 10 minuten al droog is. Dat staat hier ook, in 10 minuten. En als deze droog is, dan is de substantie die eruit is gekomen, de kit, is heel mooi stevig en droogt die heel mooi stevig uit. Dus daarom gebruik ik hem. Ik ga je even laten zien hoe je deze kunt openen. Ik gebruik even dit mesje en dan zie je dat het mesje is in diepte verschil. Kijken of ik het zo in kan brengen. En dan de diepte, die doe ik bovenop. Kijk, en als je zo gaat snijden in de ronde, dan snij je die bovenkant. Dus je drukt deze daar naartoe en dan kun je de topje eraf snijden. Kijk, draai ik één keer rond. En dan is hij eraf. En dan heb je hem gewoon mooi veilig dichtgezet. En als je deze open doet, ga ik even zo laten zien. Zodra die erop zit, dan pak je de andere kant. Deze kun je openzetten. Mesje, zo. En dan druk je dit daar doorheen. En dat is even afhankelijk van hoe groot je opening is wat je af moet kitten. Daar op die maat snij je hem af. In dit geval gaan we een heel klein stukje eraf halen. Dus ik denk dat dit stukje voldoende mag zijn. En dan kun je hem gewoon in één keer, als je denkt, nou dit stukje wil ik hebben, kun je in één keer doordrukken. En dan heb je hem al. Dus een heel makkelijk dingetje om eventjes een keer te gebruiken. Deze naden, deze zit in de krul van het hout, dus die hoef je niet af te kitten. Maar hier zijn ze in elkaar gezet. En dan zijn deze kleine naadjes die niet mooi zijn als je het zo laat. Dus ik wil deze kleine naadjes toch even dichtzetten met de acrylaatkit. En deze naden hier bovenin, want anders gaat hij daar zakken. Normaal gesproken gaan mensen deze naden eerst afkitten met de acrylaatkit. En daarna gaan ze hier bovenin afkitten. Voor vandaag wil ik je dus laten zien dat ik het andersom zou doen. En dan geef ik je ook een reden voor waarom ik het anders doe. Ik ga eerst nu de naden naar beneden afkitten om je te laten zien
waarom ik dat normaal gesproken niet zou doen hier. Met een natte vinger druk ik de kit goed in de naad. Vind jij het afkitten een leuk klusje om te doen of juist niet? Laat het me even weten in een reactie. Nou, de naden zijn mooi hier afgekit, maar nu ga ik dit stuk doen. Dat ga ik even laten zien. Nu zie je dat ik hier eigenlijk te dik heb, omdat ik dat wel naar binnen toe moet krijgen en hem dicht wil zetten. Dan kun je het weghalen als volgt. Maar nu ga je van deze verwijderen. En nu heb je dus hier eigenlijk de kit weer kapot gemaakt. Zou je dat hier weer doen. Nu zie je dat je deze lijn beschadigd hebt, omdat je deze als laatste hebt gedaan. Nou, om te voorkomen dat je dus op de staande schade gaat krijgen, kun je beter eerst de bovenkantjes doen en daarna doe je de rechtopstaande kantjes. En dan zul je ook zien dat je het veel mooier gaat krijgen. Dus ik ga je dat ook even laten zien hoe je het dus anders kunt doen. Maar eerst gaan we nog de bingo spelen. En de winnaar is Aad van der Zaan. Hij krijgt een set opgestuurd met de Glaskit TS en de Acryrub CF2 dat je aangeboden wordt door Soudal. Stuur me binnen 1 maand na deze video je adres op via info@schildersbedrijfedens.nl en dan zal ik je het pakketje verzenden. Met een plamuurmes verwijder ik de overtollige kit. Hiermee maak ik de onderkant mooi recht. Heb je nou een vraag? Laat het dan weten onder de filmpjes. Ben jij nog geen VIP-member? Stuur me dan een mail naar info@schildersbedrijfedens.nl met het verzoek om VIP-member te worden en dan zal ik je op de lijst zetten. VIP-members mogen namelijk privévragen stellen die ze niet onder de filmpjes durven te plaatsen. Hierboven in de YouTube-kaart vind je een filmpje waarin ik exact uitleg hoe je de gratis VIP-member code ontvangt. Dus bekijk die en maak er gebruik van.
Na het afkitten ben ik de planken gaan schilderen. Wil jij nou streeploos schilderen met een roller en een kwast? Bekijk dan het filmpje hierboven in de YouTube kaart waarin ik deze planken met watergedragen verf heb geschilderd. De link vind je ook in de beschrijving. Hiernaast in het filmpje ga je nog veel meer dingen leren over kitten. Dus ik beveel je deze filmpjes even aan om die te gaan bekijken. Ik ben heel erg benieuwd naar jullie reacties hieronder. Ik wil je bedanken voor het kijken en tot de volgende keer. Adios.